17. Tolis sa Jezus kofu tot gorotapu. Matthäus 4 vers 17. Wele sigisma ko. Wele sigisma woord fugado de. Nasma aji. Asma mustek trap woord tu hoorde wet fu mastragado. Lees. The book of Matthew, chapter 4, verse 17. Bring it out! But that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Sa Jezus dati, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Masaltak, in e kenki, in verander, in kenki ufasi. Masa, maar chief gado no sapsai kenki de. Deri ketat mega kerti ala sonde, me bechi, dami boom, dami ga hemel. Apu kone takso, apu kone tegi takim kopegi, de waka fire waka, en de libi fire libi, satra je doe igi sani, je go up en neer, go bij sani, hoe dit op straat in Marokko, we doen al los wat sani. Apu kone takso, de chief Ugado, moest worden wet of Masra, Matthäus 19 vers 16. Wat we man, de koning genoeg, voor actie, van met door hemel, van met door na principe alamalawango. Karo etak watrafasi. An etak desansa unu etaki. Ko arkisa masra taki. The book of Matthew, chapter 19, verse 16. And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do, that I may have eternal life? Ayong gumani sa aksi, so tu sami kan do, futuro na hemel. So tu sami kan do, tak mi kan doro, apres po alamalawango. Ko arkisa Jesus tegen. And verse 17, and he said unto him, Why callest thou me good? Jesus aksi, sari ekar mibu. Sari ekar mibu. There is none good but one. Ligtrape masra tegen tak, nanga masra gad, nanga gado, anasem. Jesus verschilde tussen Jezus nanga dappa. Verschilde tussen Jezus nanga dappa. Lees it right. But verse 17, and he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, if you want enter, if you want go in hemel, if you want doro pe masrete itakin doro, sa yung do, keep the commandment. Sa yung do, keep the commandment. Sa yung do, keep the commandment. Daarvoor heb ik nog zak morgen van het woordgebod nummer 1. Dan zak van het woordgebod nummer 1. Dan denk ik dat we kan doen, we kan gaan naar kerk zondag. Maar juist dat even gaan naar kerk na Sabbat. Tiden na Sabbat. Van we horen Sabbat voor ons regado. Nooit die, abe wat tak in naar kerk op zondag. Tolis, abe is dat tak in naar kerk. Exodus 20 vers 8. The book of Exodus, chapter 20, verse 8. Remember the Sabbath day. Remember the Sabbath day. Want dat volk voetballen voor vergeten. Hoe we vergeten? A Sabbath day. Una sab moro sa na Sabbath day. Una sabe moro. Una ingetak na Sunday. Terwijl Sunday na zona aanbiddingsdag. Sunday aan het ding. Dat in de 30. Lees. Verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. Im horen heilig. Im horen die dat die heilig. A day tisi, die day, Sabbath day, im horen heilig. Lees it. 6 days shall thou labor. Omen day im roto. 6 days shall thou labor. And do all thy work. In 60 days you do all your roto. 60 days, and a eerste, and Monday, tanga satra, dan Sunday you got kerkie. Lazy. 6 days shall thou labor and do all thy work. But the 7th day, Sunday, but the 7th day, as 7e dag voor een wiki. Nooit die afschrijven na eerste day van een wiki. If you open your mobile, if you go look at a calendar, na eerste day van een wiki, na Sunday. Sunday na eerste day van een wiki. Dus maandag, op zondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, na 60 days. Lees het al eens.
6 days shalt thou labor and do all thy work. In 60 days yung do ala de roko. Dus voor zonde tel ik vrede. Trappen yung do roko. Maar But the 7th day is the Sabbath of the Lord. sana zevende dag. But the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. A zevende dag na een sabbatdag. Een sabbatdag nooit nog kenki. Nooit a kenki. En if je rekent dat a kenki, show me one scripture in de Bijbel. Zeg dat a day dat kenki go tek zonde. Manengre leer ulu. Dat a day dat kenki go tek zonde. Ano skrifi in a buku. Ano skrifi. We tek over zou leren. De slavenmeester zou de man leren dat we tek over. Maar kan het dat nooit die dat na tot a zondag dat in behoor kerkie. Police pek masra tegi dat man ninge o leer you. Ala sansa you sabi yesaya. Ala sansa you denk dat you sabi abrakado. Wa man leer you dat die. En a man sa leer you na sem man sa potin katibo. En toch je volgen man dat telektieve. Terwijl je naar de chief gado. En gado dat je hoort niet commanderen. Je doet sami taki. En dan pas je kom op uit je situatie. No one trap vast voor de. Je kan wakker, je kan doen zijn wat doen. Je kan vetten, je kan gaan scoren, je kan leren. Gado dat aan enig fasie. Van je moppen uit de katibo. Dat je hoort niet commanderen. Ja, baby. Jesaja 28, vers 30, 29 vers 30. The book of Isaiah, chapter 29, verse 13. Wherefore the Lord said, for as much as this people draw near me with their mouth. Als des volk fugaro, ulop taki, ulop kaketi, milop Jesus, milop Masra. Ebi aksi allemaal sa jano. Ulop Jezus, zou het tegen me. Zie zij ulop Jezus? Natuurlijk. Allemaal tegen dat de ulop Jezus. Maar una sabi zijn bedoel voor lobby. Una sabi zijn betekenis voor lobby. Una sabi zijn betekenis voor zonde. Una sabi zijn betekenis voor sagaro taki. To arki van Masra taki. Tak we tak lomo mone du. Arki. Isaiah chapter 28 verse 13. Wherefore the Lord said, for as much as this people draw near me with their mouth. Ulop taki. Masagare wan furu. And with their lips to honor me. Heren, na hun lip met onze mond. We proclameer tak ulop gado. Masagare tak morfa. But have you moved their heart from me? O mindset. Una sap gado. Ulop gado. Maar eigenlijk een sapkado. Wat je ati in de Bijbel, naar je verstand. Naar je verstand, je sapkado. Wat gaat dat je kijken, je verstand. Ik doe sam niet tegen je. Ik leer dat niet sam niet tegen je. Wie is het wel lezen? Wherefore the Lord said, for as much as these people draw near me with their mouth, and with their lips to honor me, but have removed their hearts far from me, and their fear toward me is taught by the precept of men. Sumaleru, van vrezen gado? Is taught by the precepts of men. Manengre, leer unu, van vrezen gado. Uno leren voor gado srefi. Gado srefi no tegen you fa yum look fa. Gado srefi no leer you. Afas fa ye ampe amanono. Na manengre sor you na sandati. Ino leren voor gado mofo srefi. No one lezen ji voor gado mofo. Kom lees uit wet baka. Exodus 20 vers 8. Vanuit de mond van Gods woord, we lezen, van je hoor, Sabbat. Van je hoor, het ding heilig. Zij je doen en zij je nog doen. Want mijn dingen tegen je, ik kan doen zij wani, zolang ik word op zonde dat je alleen money. In de september 10 met de morgen, 10 na waf de wet, zijn er maar in haar voormorgen. En 10 ben je in de levieten. Zo'n voorganger jaas en een leviet. Zo'n voorganger jaas en een leviet. 10 was voor de leviet en het was eten. Het was nooit geld. Nooit was 10 geld geweest. Exodus 20 vers 8.
The book of Exodus, chapter 20, verse 8. Remember the Sabbath day to keep it holy. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thou labor and do all thy work. 60 days you must do all your work. That na Sunday teleki freedom. Sunday teleki freedom you do all your work chief mas fugado. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Assim van de dag dat na tide na al day fugado. Tide na day fugado. Ala day ana a Sabbath day. You know ka hoor Sabbath day you wani. Gado tak assim van de dag na a day fugado. You hoor a day dat heilig. Heilig you hoor a day dat. Fire hoor a day heilig. Sisa isa fire hoor a day heilig. Karing Isa sa yung tapadirat. Ukasori. Karing kong. Sa gado taki. Roeper. Kosori. Karing. Ikut terbay ko musos. Alos minamayero sa eta kita. Minamayero sa eta kita. Confesseer dat was je fire hora die fugado heilig. Exodus 35 vers 3. Wat we leren pa 60 days umbroko. 60 days umdoen ala de sansa umdoen. Maar als 7 day horen heilig. Sana heilig. Sana heilig sisa. Wat betekent heilig? Oké, dus je hebt de scripture herhaald. Als je zegt dat 7 day in Marokko, maar 60 day in Marokko, maar dat was 7 dag, de mensen die je also, soort stappen je abi, wat dan ook dat je abi, de mannen mag doen niks. Maar wat toe bepalingen de, fire horen heilig. We lezen, Exodus 35 vers 3. The book of Exodus, chapter 35, verse 3. Ye shall kindle no fire throughout your habitation upon the Sabbath day. Saya mag doen op Sabbat. Ye shall kindle no fire throughout your habitation upon the Sabbath day. Uno mag boring. En in geval in Abe, je mag lang, want nou een feestdag. Dus je bereid voor, zou je doen. Maar wat lees je? Dat je bereid voor. Exodus 16, vers 31. Ja? Maar als ik zie je, wil lezen kado taki. Want, zou tegen ik kabang, alasan zou leren, hoe leren voor een man. Als een man, zou potun katibo. Maar kado nooit taki. Tak. Na so yung hora sabat. So lees van kadetak in hora sabat heen. Dus we lezen ba in een broko. We lezen ba in een affire eleti. Maar fat we bedoelen dat in een lit fire. Lees. The book of Exodus, chapter 16, verse 23. And he said unto them, it is that which the Lord had said, tomorrow is the rest of the holy Sabbath. Dus dat vrijdag, aan mij begin sorry dat Tamara Satra na Sabbat. It's the rest of the holy Sabbath unto the Lord. Bake that which he will bake. Zijn doen? Bake that which he will bake. Alasan zijn baka in baka dat vrijdag. Lees. Bake that which he will bake today, and seed that you will seed, and that which remaineth overlay up for you to be kept unto the morning. Zie dat? Bakken, vrijdag doen. Voor potsan, boorsan, voor poten in water, je boren, je koeken, je doet dat vrijdag. Dat je niet vrijdag, dat je liep de rest die satra. Want je mag angry te pas satra. Satra nou een feestdag die de volk fugado. Nou een feestdag, maar je mag boor te pas deed dat. Wat je horen heilig. En wat vast van je horen heilig, in de boor te pas deed dat. Wat trasan zijn, je mag doen te pas deed dat. Ko lezen, Nehemiah 10, vers 15. Want het was aan Jesus. Het was aan de. Dus hoe leer je Uno roko, tapadi dati. Uler ba, tak uno magdori, tapadi dati. Iberei niya voor, tapa freedom, dahil liep de rest over die satra. Maar ito was aan de. Lees. The book of Nehemiah,
chapter 10, verse 31. And if the people of the land bring word of Dus de people of the land naar de travolk. De winkri sa opo. Maar de winkri aan de de winkri de aan de travolk. Dat de travolk kom. Dat de chassan fuseri. Lees. And if the people of the land bring word of any victuals on the Sabbath day, Dat a Sabbath dag de ma opo de winkri giyu. Sa gado takimbo. to sell that we would not buy it of them, Sandu. that we would not buy it of them. Uno mag buy next with the travolk tapaderi sal. Tapaderi zi. Uno mag ego spend money tapaderi zi. Omdat we spend money una next. Midden van moe, u klari pauskeer. Garata in een hoorbi wet, fugu en kontapju. Want de fugu, nam dat une hora sabat heilig. Lees al wet ete abra sabat. And if the people of the land bring word of any victuals on the Sabbath day, Tapa sabat dag de matjas van fuseri, to sell that we would not buy it of them uno mag buy on the Sabbath day or on the holy day, and that we would not, and that we would leave and serve the seventh year and the expedition of every year. nu. Dus uno mag buy tapa sabat day. Duidelijk zuster? Zuster? Bent u nog met me? Dat hebt u geleerd? Van je hora sabat day heilig? I mag zeer tapa sabat day. Ik dat denk ik. Kon lezen. Want die atleti. Ik kon niet. Lezen. Nehemia 13. Huh? Juist, die berust tapadé. Juist. Kon lezen. Nehemia 13 vers. The book of Nehemiah, chapter 13, verse 15. In those days shall I in Judah, some treading wine presses on the Sabbath day, and bringing in sheaves, and lading ashes, and also wine grapes, and figs, and all manners of burden, which they brought into Jerusalem on the Sabbath day. And I testify against them. Dus asali sa lebe tu, no ben ma. Lezen. And I testified against them in the day when they sowed victuals. Sa lebe tu. And I testified against them in the day when they sowed victuals. Ze waren aan het verkopen. Dus verkopen op de Sabbatdag is niet toegestaan. Kopen op de Sabbatdag is niet toegestaan. Maar wat moet je wel doen op de Sabbatdag? Je hebt het gezegd, zus. Zou je wel. Uno mag bij, uno mag seri, uno mag dori. Uno mag roken, maar zou je wel. Samenkomen. Hebreeën 10 vers 25. We hebben slimme zussen. Hebreeën 10 vers 25. De kinderen van God moeten samenkomen. Maar zomaar naar de chief Fugado zus. Isabi? Allemaal naar chief Fugado? U denkt ik? Ik luister naar u. Wat zei je? Zuma? Misschien moet je maar jaren komen worden dichtbij. Ik moet nog jaren toch? Daarom ben ik allemaal. Dus allemaal naar de chief Fugado. Oké. We lezen Hebreeën 10 vers 25 voorzien. Want Mansa? Ja. Oké, dus je dacht, allemaal ne waka na gado baka, dus tene dusa gado tegi, maar op zich, om de gado met allemaal naar de chief gado. Oké, we deel naar een vraag dat hij. Wat we lezen van de gado taki. If na you taxo, grotap taxo, of gado taxo. Lees. The book of Hebrews, chapter 10, verse 25. Not forsaking the assembly of ourselves together, as the manner of some is, by exhorting one another, and so much for more, as ye see the day approaching. Dus tapasabate, umeko samen. Leg van de wetekate, toen leg je uit, sakna in de Bijbel. We lezen je. Une tegi u iritori, une tansi, une sigi.
Maar we lezen die sa gado etaki. You tak gado mek alamang, dus gado na gado fu alamang. Ja toch? It's so hard to serve God. And why when I say that I'm a Jew, it sound odd. For years I've been walking around saying that I'm a black man. I ain't saying that no more, it sounds wrong, man. This is Bishop Nathaniel of Israel United in Christ. Please subscribe to our YouTube channels. Stay up to date with our latest events, music, and classroom lessons. IUIC plans to continue visiting different countries where this gospel has not been preached before. IUIC needs your help in pushing this truth. So join us. Subscribe to our Instagram, Facebook, Twitter, and podcast, and stay up to date with us. For more information, please visit www.israelunite.org.